face in your face. Hallo Kikets, welkom deze nieuwe video. En welkom vandaag gaan we weer Minecraft spelen, onze deel 2 van onze leuke survival. Ja, dit is deel 2 en ons hutje is nog steeds hetzelfde. Mooi weggetje. En ik ga nu bezig zijn aan ons weggetje. Oké. Okay. Ja, want ik wil een mooi weggetje. Dus ik ga maar vlees verzamelen uit de veel varkens dat hier zijn. Oké. Okay. Wat is er? Ik ga hier wat vlees verzamelen uit de veel varkens. Terwijl dat ik nog 14 vlees heb van gisteren elk. Del vorige video. Vorige video, moet je gewoon zeggen. Ja, de vorige video. Van al die. Ik heb één vraagje toen heb gevonden. Ik kan door onze deur gewoon weghalen. Oké, ja. Alsjeblieft. Ja. Oké, dus ik kom al. Dus ik heb maar één big kunnen vinden, dus ja, dat was één. Ook gewoon twee dingen. Dus ja, zoals de vorige video hebben we nog steeds geen kleur voor mijn bed. Jammer. Dan ga ik eens kijken wat ik begin aan maar. Oeh, oké, ja. Oké, ja, wat je hier. Oké, maar ik ook een weggetje naar mijn eigen kamer maken, zoals je hier ook hebt gedaan. Nee, ik ga dat voor jou subiet maken, oké? Dan mag je dat van binnen nog een beetje minen en zo, oké? Oké, dat is goed. En ja. Wat zal ik nu weer gaan doen? Zal ik misschien alvast aan de brug beginnen? Nee. Nee, voor een ander zoek, doe die boom weg. Ja, doe die boom weg. Die boom weg, hier. Oh, wacht, ja, ik heb een leuker idee. Ik ga meteen. Heb je nog wat steen? Dan zal ik meteen een heel veel bomen weghalen die dicht bij ons staan. Ja, oké. Ja, ik heb wat steen nodig, want ik heb maar één. Elk, wacht, nee, ik heb nog een extra. Nee, ik kom hier aan jou. Maar gewoon. Ja? Oh. Ik heb er al één. Dus. Maar gewoon, kom snel! Iron! Iron? Ja! Wat? Oké, mijn dat snel en ik ga even verder. Okay. Nog? Nog? Ja! Waar? Hoeveel geluk hebben wij wel niet? Twee stukjes. Nog steeds! Yes! Mai. Ik ben echt blij. Onze eerste iron. Ja, ik ga even een paar dingetjes in de kist leggen. Maar iron niet opgebruiken, laat dat gewoon, oké? Ja, oké, ja. Dat is wel handig, dus. Ik weet al zeker wat onze titel gaat zijn voor deze video. Onze eerste iron. Ja, je moet dan wel deel 2 noemen, hè? Ja, deel 2. Onze eerste. Dus deel 2, dus bijvoorbeeld... basic. De eerste heet het basic en de tweede heet dingen, hè? Onze eerste iron! Ja! Dit is leuk. Dan gaan de mensen ook... er zeker op klikken. Dus klik nu niet weg, want deze video werd denk ik heel spectaculair. Oké, hopelijk. Ja, hopelijk. En vinden we nog veel creepers. Want dan wordt het pas echt de beste. En ook kan je voor mij nog wat hout gaan halen? Ja, en ik ben net bezig en... Ja, oké. Als jij het zegt... Als jij zegt dat je hout nodig hebt, dan krijg je hier... een paar stekjes van mij. Wauw. Dank je. Alsjeblieft. Kom eens naar mijn kamer. Wacht, hè. Ik ben hier even nog even snel een boompje aan. Mijn kamer gaat nog gekoppeld zijn met een andere kamer. Ja, dat wordt mijn... nog een kamer. En gisteren... Daar gaan mijn... De vorige video heb ik al... opgemerkt dat... Ah ja. De vorige video heb ik al opgemerkt dat er geen vissen zijn, dus we kunnen geen botten regelen. Hier, nog 20. Wat 20? Nog 20 hout. Oh. Amai. Dat je dan niet eens wist over het hout. Amai. Je weet toch, als ik zeg hoeveel hout, dan is het altijd hout als ik net... van buiten kom, hè, dan weet je altijd dat het hout is.
Anders zeg ik het wel wat het is, oké? Als ik niks zeg, dan is het hout. Oké, dan. Behalve als ik zeg wat ik aan het doen ben en iets anders aan het doen ben, dan weet je het. Ja. Ik vind mijn kamer ziet er al zo heel raar uit. Ja, dat vind ik ook. Ja, en nu heb ik al bijna de hoeveelheid dat ik net aan jou gaf. Echt? Ja. Ja, maar het is niet moeilijk om in blokjes hout te gaan. Ja. Ja, oké. Okay. Kijk, ik moet een X maken, zoals ik zie. Dus ik heb al meer dan een stekkie hout. Bijna al een 2 stekkies, dus ja. Ja, die van mij is al bijna kapot. Ja. Oké, 1 muurtje gemaakt. 1 mooie muur in mijn kamer. Dus ja. Ja. Ja, zoek maar onderweg ook een paar bloemetjes voor... ja. Oké, ik ga dat nu even snel kraften. Want anders heb ik een probleem. O ja. Ik zie en een schipje. Wat heb ik ook nodig? Ik heb 2,5 stek voor jou. Van hout. Ja, van hout. Dat is toch snel dat ik dat gewoon regel, zo snel. Alles. Dat is waar, dat is wel echt snel. Oké, dank je. Ik spreek de waarheid. Hoeveel stacks heb je nu in je inventory? 1, 2, 3, 4, 5. 5 stackies. Ja. Oké. Dat is echt veel. Ja, hè? Ga ik nog wat doen? Nee. Want ik heb hier al bijna alle bomen hier van onze deur weggehaald, dus. Oké, dat is heel goed van jou. Ja, ik zit hier nog even rap ervoor te zorgen dat het hier niet zo lelijk is. En misschien even snel helpen met alle bladeren hier weg te halen. Oh, hier zat nog een houtstuk in. Want ik vergeet het dus, daarom ging die niet weg. Oké, daar ligt nog een stok in de boom, dus die weet ik wel. Nee, maar ik kan gewoon alle kraften, want ik heb bijna 5 stuks hout. Ja. Oké, pak dat stokje. Hier is je. Yep. Nu ietsje te veel hout, weet ik wel. Kijk eens. Ja. Mooi, hè? Ja. Dat is niet weer een stukje, dat is gewoon maar 8 van dat laatste boompje. Oeh. Moet ik dat doen? Een schilderij maken? Of wil een schilderij? Ja. Omdat we toch zo'n goede spawn hebben. Je hebt daar maar 1 wolletje voor nodig. Echt? Ja. Moet ik dat maken voor jou? Ja. Ik wil een paar schilderijen wel hangen in ons huis. Ja, hier. En ik ga het wel lekker opvullen. Oké, dan ga ik nog wat voor schapen voor schilderijen zoeken. Oké, we hebben een schilderij. En ik ga die lekker in mijn kamer hangen. Hahaha. Dan wordt er nog niks aan tikken. Dat is een veel te eng schilderij. Je wilt toch geen nachtmerries krijgen? Nee, en nu ben ik mijn schilderij kwijt. Oh. Ja. Omdat ik er nog een keertje op heb gedrukt. Oh. Dus ja. Jammer. Heel jammer. Ja. Wil je weten hoeveel 30 kleine boompjes dat ik nu heb? Zo van die saplings, zo. Waarmee dat je die dan zo kunt zetten. Kijk hoe mooi tapijt hier is. Hey, wil je 30 van de deze? Oh, maar we kunnen dat planten in een... bijvoorbeeld in een dingen onder de grond. Ja, of... we kunnen er meer leuk plantje maken. Mooi plantje? Ja, we kunnen dat als plantje gebruiken als ik het nodiger voor vind. Ja, maar we zijn nu bezig om de basic te doen, niet decoratie, oké? Okay? Wacht, ik wil hier nog grap iets maken. Mooie bakstenen. Bakstenen? Nee, ik vind dat echt niet mooi in Minecraft. Want die kan ik gewoon maken met klei, hè? Heb jij klei gevonden? Ja, in de grond. Naast onze base. Die vindt je bijna altijd in water. Ik wonder dat ik dat dan vind. Maar met klei dingen, beton. Met beton. Ja. Eens kijken hoe het gaat moeten. Ja, oké. Okay. Dus ja, misschien... Lekker. Beton meer. En lekker.
Wat was het? My girl is the girl, oh my death. Oké, ik zit bezig met een leuk liedje. Ja, ik ken dat. Wat? Bijna iedereen kent dat, denk ik. Van Roblox. Ja, ik kijk altijd Roblox shorts, want die zijn altijd het leukst. I can't stick to all that. Dus ik weet niet hoe dat je beton maakt, maar ik weet het niet zo. Dus ja. Dus naar boven omdat ik anders. Ja, verdrink zo. Oké, ja. Dus. Ja, mijn kamer ziet er al heel raar uit. Dus, ja, oké. Ik wil een plant een naam geven. Ik weet niet waarom. Moet je serieus die planten doen? Dat je nee. Mocht... Nee. Ja, we moeten gaan slapen. Oh. Dus, hoeveel minuten is deze nou? Deze video? Eens kijken. 11 minuutjes. Ja, we gaan gewoon verder doen, hè. Ja, slapen. Ja. I kissed the girl I did. Ja, elk deel duurt van de 20 tot en met 25 minuutjes. Ja. Als jullie video's van 1 uur liefst kijken, kijk dan onze van 365 dagen op een ei. Ja. Dus, ja, mag wel. Dit is gewoon een leuke survival met onze stad. Maar die moeten we nog gaan maken, dus dit is eigenlijk gewoon de basics. Ik denk dat het geen stad wordt. Ik denk het niet. Echt? Nee, wil je niet voor een uitdaging gaan? Wat? Wil je niet voor een uitdaging? Nee, het wordt een wereld van ons. Oké. Okay. Gewoon een leuke wereld. Oké. Okay. De wereld van Emily heet dit. Ja, dus we gaan de hele wereld... Gewoon een survival. Gewoon een survival. Ja, gewoon een survival. Een leuke hoofd. Ik zie het al. We gaan heel veel deel. Ik denk dat we in totaal misschien wel uitkomen tot de 100 telen. We gaan dat niet op één dag filmen, hè, mensen. Nee. Dat is niet dom. Anders gaan we goed worden. Ja. Dus, om hoe laat komt elk deel eigenlijk uit? Om... 5 uur. Om 5 uur, ja? Dat hebben jullie ook al bij onze vorige video gezien, dat dat om 5 uur uitkomt. Misschien dachten jullie, zoals bij onze vorige video's, om een random uur, maar wel op dezelfde dag. Maar dan is het nu wel echt met de tijdstip. En dat wisten jullie nog niet van de vorige video. Ja. Hier weten jullie het. Ja. Ik zit hier gewoon aan rondhuppelen, omdat ik niet weet wat ik moet doen. Ja, wisten jullie dat we al een liedje hebben? Ja. Ja, dat is al bijna 2 weken, bijna. Ja. Tja. Als jullie dat niet wisten, ik heb al niet dat. Dat nog niet wist, hè? Ja. Ja, jullie moeten wel eens Samsons kanaal checken, hè, want er komen veel leuke dingen. En als jullie graag... we hebben ook community, daar zetten we soms ook een paar dingetjes online. Ja, heel soms. Later en trouwens, al onze video's zijn... 13+. Ja, maar gewoon... het is echt geen grapje, want... Ja. Ik wil niet dat er kinderen van 6 jaar dit kijken, oké? Okay? Nee. Dus als je 6 jaar bent, klik dan. Of jong... Ja, oké, okay, als je 12 bent, dan is niks mis mee, maar... Ja. Gewoon 13. Dingetje. Ja. Nee, gewoon 13+, mensen. Ja. Bij... Met 12 jaar denk ik nog dat je onze eerste video's nog eens mag zien, maar dan niet meer. Totdat je pas echt... Als het de dag voor jouw verjaardag is, maakt niet uit. Je mag hem pas dan de volgende dag dan bekijken. Oh my gosh, maar gewoon... Ja. Overdrijven, hè. Ja. Maar je overdrijft graag. Ja, ik overdrijf graag. Ja, dit wordt mijn... nee, dit wordt niet mijn kistenkamer. Dit wordt mijn...
kijkskamers. decoratiekamer, hoop ik. Ja, ja, hier kan ik gewoon... Alle schilderijen plakken? Nee, iets doen gewoon. Al je diamond stash doen. Wanneer ga je vandaag eens beginnen met mijn gangetje te maken? Wat je hier? Oké, maar ik ook een weggetje naar mijn eigen kamer maken, zoals je hier ook hebt gedaan. Nee, ik ga dat voor jou subiet maken, oké? Dan mag je daar van binnen nog een beetje minen en zo, oké? Oké, leuk. Van mijn kamer wat je moest dat zelf maken. Dus, oké. Ja, maar jij mag dat niet groter dan mijn beans maken. Alsof dat jij niet in de vorige video had gezegd dat ik hem nog mocht uitgraven wanneer dat ik nog wil. Ja, maar je mag hem niet groter dan die van mij maken. Maar die jouwe is wel een beetje... Ja, oké. Okay. Ik denk zeker nee, weten dat de jouwe een doolhof gaat zijn. Ja, mijn wordt een doolhof binnenkort. Ja. En dat weet iedereen tegenwoordig nu al. Ja, want binnenkort komen hier iets in meer dan 20 stacks diamonds. Ja, en dan moet je wel zeker een doolhof hebben. Nee, geen doolhof, gewoon verschillende kamertjes. Ja, zodat die niet weten welke kamer. Ja. Kijk hoe iets lukt. Ja. Oké, ik zit hier in mijn mooie kamer. Maar goed, kom eens. Ja. Kijk eens. Wauw. Ja, daar ben ik ook klaar. Dus dit is een weet ik veel kamer. Ja, weet ik veel. Oké, ja, dat is goed. Ik ga sowieso een kleine opslag maken. Ja, ik ook, maar ik weet niet waar. Ja, ik denk dat dit wordt gewoon een gang. Ah, nee, dit wordt een mini-opslag, ja. En dat zijn mijn enige kamers. Ja. Mijn opslag. En dan weet ik veel kamers. Oké, ik weet. Oké, ja. Dus, ja. Ik was aan het testen of dat je een klei beton kon krijgen, maar nee. Ik was aan het testen of dat je uit klei beton kon krijgen, maar nee, daarvoor heb je echt meerdere dingen, denk ik, nodig. En als ik dat nu in de oven steek, dan krijg ik bakstenen, maar later kan ik daar misschien wel een bloempotje uit krijgen. Wat? Ik hoor allemaal berichtjes. Ik weet niet van wie, maar oké. Okay. Ah, daar. Ja, dat is van Telegram. Ik ben bezig. Hey, nu krijg ik ze allemaal op mijn telefoon. Eerst op mijn computer en ineens helemaal op mijn telefoon. Waarom? Niet. Nee. Oké, dus ja. Waar? Oké, ja. Dus mensen... Ik ga verder doen met mijn... Ja, join zeker onze Telegram, daar zijn video's met ons gezicht. Ja, de link staat in de beschrijving. Ja. Ah, oké, okay, ja. Er komt echt veel meer hier. Echt gewoon nu 4 berichten achter elkaar. Bij mij op mijn telefoon van Telegram. Serieus? Ja. Oh, je hoorde toch steeds die berichten, of niet? Nee, ik hoor ze niet. Ah, jammer. Ja, omdat we op Discord zitten, hè. Ja, maar misschien hoorde je het wel. Oké, je zal het wel weten via de video misschien. Oké, ja. Hoeveel blokken is dat daar? 3? Dan maak ik hem... Hij is helemaal hetzelfde doen of zo. Je zei toch, ik mag hem niet groter maken dan jou, hè? Ja, maar je mag hem niet van dezelfde lengtes maken, hè? Nee, ik zit nu wat te kijken. Oké, ja, dat is goed. Zodat ik weet... Hoe groot dat ik hem mag maken? Ah, oké, ik mag een tweede verdiep maken. Ja, dat is al goed. Oké, ja. Ik kom zo'n beetje naar hier. Ja, maar het is echt een mini-flat zoals bij mij. Bij mij is dat zo mini dat je er zelfs niet bij kan stappen. Ja, maar bij jou is dat normaal. Maar ik vind het graag leuk dat ik gewoon een beetje een goede ruimte heb om te kunnen lopen. Ja, bij mij ook, maar... Het lukt niet helemaal. Ik ben te lui om dat maar op te doen. Oké, okay. Dus, ik weet al precies waarvan dat ik mijn... Oké, okay, ik ga even een paar furnaces moeten gaan maken. Mijn ik ga een beetje smeltwerk okay. gaan doen. Ik ga wat smeltdingers gaan doen. Dus, hoeveel heb ik hier aan... Als ik mijn iron durf te pakken, hè.
Ik ga iets proberen te craften. Ik ga kijken wat ik kan craften. Oh ja, ik moet kisten hebben. En een deur ook. Mag ik wat kool uit de kist pakken? Want ik heb dat echt nu nodig. Wat? Mag ik even wat kool uit de kist pakken? Waarom? Omdat ik dat nodig heb. Want ik ben iets leuks aan het doen voor mijn vloer. Ja? Mag dat? Nee. Vloer. Je kool pakken voor een vloer. Waarom? Omdat ik iets moet smelten. En ik heb geen zin om heel veel hout te gaan opgebruiken. Maar vraag dan aan mij hout in de plaats van kool. Kool is veel zout. Oké. En hier. Je hebt nog veel hout van mij over, hoor. Eigenlijk, dat je zegt... Oké. Ik weet zeker dat dat... We gaan niet genoeg, maar oké, ik ga proberen. Dan heb ik toch al iets. Oké, ik ga wat hout gaan maken. Ja, dan blij zijn met wat je hebt. Ja, oké. Daarvan ga ik nog steeds niet mijn vloer kunnen afmaken, dus ik ga even snel zelf hout hakken. Ik ga de ding uit die kist gewoon even gaan halen. Dus, bijvoorbeeld, je kan naar de deur toch... die dingen die... Gosh. Maar gewoon, ja. Ik wil je één ding zeggen. In deze kist mag je gebruiken voor dingen die jij wilt delen met mij. Bijvoorbeeld een boot of zo, dat kunnen we allebei gebruiken, snap je? Ja. Dus ja, ik heb mijn dingetjes die ik zelf voor mij houd, ga ik er gewoon in mijn kist liggen, in mijn kamer. Dus als deze onderste op zijn, dan kan ik echt alles nog een keer gaan smelten. Of gaat dat nu al niet? Ik heb geen brickstone, maar ik heb eerst een leukere blok nodig, hoop ik. Maar goed, ik heb echt een heel goed idee. Wat? Voor mijn kamer, oké? Oké. Ik ben benieuwd. Maar als je dat durft na te doen. Nee, maar ik heb echt gewoon de perfecte vloer waar jij nooit zal opkomen. Omdat ik denk ik niet weet hoe dat je deze blokken moet maken. Ik denk het dus, ja. Niet boos worden als je het al wist, maar oké. Dus deze zijn nu helemaal leeg. Dan doe ik deze er even in twee en dan doe ik deze er nog eens een keer in. Ja, lees maar. Wat? Kom je? Ja. Kijk eens, dit wordt geen gevecht, maar oké. Ik snap het al, ik mag niet meer in je kamer komen, alleen maar als ik iets moet komen bekijken van jou. Nee, alleen maar als ik het vraag. Ja, maar als ik iets moet bekijken is ook een beetje een soort van hetzelfde, oké? Nee, maar ik moet het eerst aan jou, jij moet het eerst aan mij vragen, en dan pas mag je binnen. En het is donker buiten, gaan we slapen? Ja, en ik denk, ja, tot de volgende video. En dan zeggen wij, later. You are dead to me, 'cause what you said to me.